Voor sommigen is de zee alleen nog een herinnering. Een herinnering overigens die steeds mooier en boeiender wordt. Hoe meer je erover praat, hoe groter de vangst in dat ene jaar wordt. En de vangsten worden groter en groter met het klimmen der jaren. Maar daar kijken ze in die kleine groep helemaal niet van op. Ze geloven het allemaal graag. En of het nou regent of mooi weer is, dat maakt niet zoveel uit. Want die oudere vissers zitten graag in dat hoekje van de grote verhalen daar bij de visrokerij. De man met de grootste fantasie wordt in de leugenbank de beste verteller. En er wordt menigmaal smakelijk gelachen. En toch hebben al die vrolijke verhalen altijd een ondertoon van het grote drama. De Urk 91, die niet meer terugkeerde. De Urk 58, die voor altijd in de diepte verdween. En die andere schepen, die nooit meer de haven binnenvoeren. Beschermd door de dijken in het hart van Urk staan in steen gegrift de namen van de mannen die niet terugkwamen. Ze zijn voor altijd vastgelegd in de geschiedenis van een stoere vissersgemeenschap. Oh, that's right.